Und nou sie van mami voor ons gesê het nog. Van wat? Sustertjie man. Die sustertjie wat nou nog nie uitkom. Ja, ek sien sy het my nou hier geëet nou. En toe wat sê sy van baas en waar bly sy? Ek weet nie, sy sê net van my, sy het gehoor dat ek as sy as broer en suster. Toe sê ek vir haar, ek het aan my adres was gegee en so, toe sê ek van, nee, sy moet uitsteek dan. Sien jy? Wanneer sê sy wanneer gaan sy kom? Laat jy die sustertjie kan ontmoet. Ja man, ja. Kijk, er is nog een voorslag, man. Ja. Ja, sê van die sustertjie se moet sê wanneer sy gaan kom. Laat ons kan bied, miskien kan ons op haar pad gaan halen. Want sy ken ons nog nie ons collectie. So ja, ek gaan maar kyk wat ek kan maak man. Sien jy? Okay, er gaan gewoon klaar kos maak. Ja man, die man is al honger, jy. Sy nou eers te kos op, jy. As jou probleem, ek is die hele dag hier. Hallo's? Hallo's? Ja, as hy ja. In die plekken. Waar nou? Waar precies nou? Ek ben Josef aflei nie. Ek sal jou halfpad kry, ja. Is hy echt so? Oké dan. Bye. Hallo? Wat heb je verloren? Waar is jouw reis? Ik is nou in de kal op zoek naar mijn broer, man, maar ik zie nou niemand hier rond. Jouw broer, waar precies blij je? Ik is nog erg waar blijven op het moment. Oké, nou weet je welke naam? Lionel is zijn naam, ken je die voor me? Lionel. Huh? Lionel? Ja. Collega naar zo. Mijn naam is Lionel, weet je dit? Rero. Ik is Lionel, ja, en ik is eindelijk op zoek naar mijn zustertje. Nou was ons in de praat van elkaar op As, ik heb nou net voor een paar minuten samen met mijn zustertje gepraat. Ik heb het oproep gemaakt, ja. Zoals zij? Ja. Hallo, dank je. Ik ben blij joh, gekregen. Je zak me net, ja. Dank je. Kom eens gaan naar mijn jeetje. Is het ver? Ja, het is ver. Okay. Zuster, ik heb het uiteindelijk gekregen. Ay, jammer, dat was zuster. Kom Ja, nie. maak dus ja, please. Jy lig nes my pale, kom. Ik heb gedacht, ik zal hulle nooit opsporen. Ik heb nog een paar dolari buiten. Ons het gehoor by my ma dat ons 'n sustertjie het en nog 'n sustertjie, maar ons het nooit geweet waar om veel te vind of hoe om veel te vind. En toen my ma gesterwe, toe kon ons ook nog verder opsporen, maar ons het probeer om veel te zoeken. De reden kom ik daar hier later op kom ik is omdat die mensen wat ik hier gebleven bij stief samen geweest. En toen vond ik uit maar ik moet een plan maken om met mensen te gaan zoeken om te weten wie hulle is. Want ik kon niet langer aan de kant zoeken blijven. Toen hulle vir ons sê ons bly in die dorings. Alles van ons horen zeggen ja, en toen ik aankwam, weet ik moest nog mijn broer op de phone gaan zoeken. Ja, jy het my gesê julle twee is in kontak en Hallo Corine, kom. Balik. Voor een maand jullie. Is een beetje waar, toch maar niet dat het moet veel. Is het nog wel rijk voor jullie? Ja, helemaal right. Hoe zeg je? Die mensen is dom. Ik heb me nooit ingesloten. Ze egen nog eens een gratis. Nee, ja, dan ben je net zo spak. Alles zo dom, ja, dan denk ik dat is zuster. Maar je groeit daar een beetje in geweest. Dit zit maar ze niet meer niet. Dank ze kan het wel dat je aan wat je weet. Ik wil het ik allemaal verlaten niet. Ja, maar kijk hoe gaan hoe zij het dan koken, ja, gaat zij dan kennen mensen die verstaan niet. Hoe was het iets? Ik was al het aan de plek. Ja, dan moet ik. En ja, dat wordt wel iets meer gewoon. Yes. Kan het was dit ook. Ja, gaan we stappen. Nu is het plan het Ja, geval. hier is met die koele aan. Ja, die zijn niet alles wat die tijd zijn. Ja, maar ze is eer hoor.
Is reg, Hij gaat niet niet zien, zien. nee. Je gaat niet zien. Ik ga nu live TV kijken, nee. Bye. Is reg. Ik ga nou eens een beetje kost beginnen opzetten. Ik ken moest nog in de kostkast en mijn zuster. Maar ik blijf nog wel meer als een maand. Nee, ja man, ze kijken kost. Hoe kom ik in mijn rok aan? Kijk, hier en ik heb die bijenkleren gebracht. Dat wil ik zeggen, ik moet mijn kleren aantrekken. Nee, ja, nu waar ben ik aan nou aantrekken? Ik hou niet van die en ben goed gekrapperen niet. Nee, ik is jammer, maar ik moet kijken waar iets dat me gaat Je passen. moet die nog veel oprokken, maar die van die als oorzaak is die. Ja, ik broer ze. Ik kan voor hem zeggen ook, dan denk ik eens warm voor hem. Heb je die baas in je kosten niet? Kijk, kijk, kan je aan een maand die. Hoe kan je niet wel weten waar die aan gaat niet? Niemand, ik hou niet van die. Samengedraaid en leegheid, ik is een vrouw mens, ik doe niks zien niet. Ik wil net zo zitten TV, ik zo nooit. Ik ben niet nooit, zoals allemaal gaat samenwerken. Ja, mijn broer ze. Ik kan maar gewoon zeggen ook, ik kan maar gewoon zeggen, ik is niks met hem te doen. Hij gaat niet van mij zeggen, ik is die oudste. Als rechts zei, dat komt wanneer ik kom. Kou je nog haar gaat toch? Ik kan niet toe je groot vrouw mensen in je huis wezen. Als je niet wil ook daarna weer samen je maar uitstoot. Als rechts gaat ook je baas, dan gaat ik er ook op in je kast en zet. Ja, ik draai niet samen. Dan zijn we één outfit aantrekken wat er me niet aangekomen is. En mensen kan zien wat bij anderen gullen zustertje. Draai ik nog voor mij met dat. Nee meisje, dat werkt gelijk die zo niet. En samen draai als je mij kiest, dus ik weet maar mijn rokje nou uit te reiken. Nee, toch niet nou. Als rechts gaan we ook uittrekken. Ik kan ook niet trekken, weet ook al ga je aan niet. Jou je groot, gay. Jou je bijen groot. Ja, Ja, mijn broer zei, ik kan zijn hem er aan. zeggen. Ik zeg veel, ik kan hem zeggen. Ik is niet bang voor me. Dat is het enige Als voor jou rechts gaan zeggen. ik mijn broer zeggen, als ik kom, ik Kijk, ben weer laat die de wereld laat die komen. komen. Van ik als je bang voor me. Of wie denk je wie zijn? Ik weet waar doen net zo aan de kant geleverd, net zo slechter in die plekken. Kijk, kan jij aan de kant, dat betekent dat moest jij die goede aan de kant ook gaan doen. Ik heb dit uitgedoen. Nou, wat heb je gedaan naar de mensen? Jij die zit me met de sleerbaanden? kier raak. Je ziet niet wat ik wil eindelijk wel in het leven verleden, man. Dat baatje gaat nu hier traantjes gelopen storten. Ik zeg veel, ik hou niet van die samengedragen, goed er niet. Nou, ik heb me nu ook in terecht. Die doen het nooit weer met goed. Als je dan wil echt vragen voor mij, die trekken het aan niet. En goed dat wij zien waar daar staan, die gebruiken het, die vragen voor mij. Ik hou van mensen wat voor je vragen. Hallo's, wat gaat hier? Mijn broer, die zuster van jou, het bijna lelijke manier zijn mij. Hallo's, waar gaat dat met jou? Zij trekken me goed aan en zij vragen. Ik heb nog nooit een rok in gehad, die te gaan met eigen rok aan, mijn broer. Maar ze weet dan zij die Ik kleren kan niet. nou vragen schellen mijn rok uit te trekken. Dat als ze elkaar rok aan gaat, ik heb die rok aan gehad. Hallo's, jij. Liefde, hoe kan je Ja, niet? is met koosje. Jij. Wie is er rustig? Zij hebben zoals jij kost maakt, hoe kom je echt vaak kost maken? Jij praat niet zo samen. Ik praat met zo, ja, wie is jij? Je gaat veel Het klap. bijna lelijke manier Ik zijn. begin. Jij is zo opsteken. Die zo opsteken. Ik moet uit de wijze. Wat het zijn? Dan moet je nou komen bij je praten. Ik praat bij jou, wat ga je voor me? Wie werkt hier zo? Huh? Het maakt niet uit wie werkt. Hallo's. Jij werkt, Kirsi. Jij zijn goed. Jij moet kijken op de Jij. Ik heb uit. naar jou terug Ik praat niet van. Hallo's, wacht. Ik praat nou, die is mijn huis. Dat is mijn huis ook, net als jouw huis. Dat is recht. Maar wie werkt hier zo? Het Wie is die maakt man in niet de uit huis? wie dat weet. Wie Wie houdt jouw bek op? Ik. En ik besluit. Ik ga voor haar op die huizen. Van wie? Wat? Van wie? Zeg waarom? Nog Van een mij, van Jij. mij, ik heb mijn Jij. broer klaar gepraat, ouwe. Oei, jij doe je praat. Jij doe je Hoe praat. denk jij aan? Zo ik betekent nog niks zien niet. Je vaart zijn man. Wat hij wacht, zei. Wat hij wacht. Het is net zo maar als het jouw huis is. Nou wat Die nou? wordt hier opgezet. Die wordt hier opgezet. Zeg aan niet van mij zeggen wie werkt hier, hè? Dat Kijk maakt zo'n niet uit. man, nou? Als hij dan veel frieten koopt, hij gaat blijven bij ons, hij zei niet. Oei, jij voelt een zoer. Veel man, nee? En als hij dan veel liever krijgt. Die zei niet voor mij niet. Die gaat niet mee zeggen. Hij praat niet hier samen in woorden. En dan wat ga je maar? Ja, zij komen niet man. Kom kap praten. Los mij, los mij. Zij, wat ze los me ja? Lekker waar, man.
Ay, wag mo, dahil may sister si dati ka, may si... Dan kami yung sister niya sa kasinak sabi ito dun eh. Fuck man, ay fuck ko may eight man, fuck ko may eight man. Sick! Sick! Ay, mga flat man,